Sinne kwamen je familie even bij in Haas, maar het ging wel dregen, er was een soort bewolking. En ja, het zag er al je zo mooi uit, het hege drukgebied voor het komende weekend, zodat het mooi waar brengen, rond de verder zinnen en ik vooral droeg waar. Dat kunnen we wel broeken. Maar hoe ziet het waar eruit voor het weekend? We gaan naar de kaart van morgen en dan heb ik toch ruimwetter staan en ik meer bewolking. Alhoewel in het oosten van Friesland de zinnen er dan best wel even bij komen in. Maar dat zal dan in het betierde maand wezen. Want ik verwacht dat als het één keer bewolkt wordt en de delfslag begint, dan wordt het een zuiterige dag, maar uit een terug stoorijn en Rijn. Het is beslist net koud, een temperatuur van zo'n 13 graden en de wind is matig, gewoon vrij krachtig uit het zuidwesten. Dan gaan we naar Snijn. Snijn ziet het er toch wat beter uit. We hebben in eerste instantie wel bewolking, die mag we even voortwerken, maar het bloot droeg en de temperaturen ben ik heus net onaardig, een graad of 12, 13. En daarbij zit er ook wat minder wind, die is matig en die komt uit het zuidesten. Dan het fruitzucht voor de komende dagen. Dan beginnen we bij Menje en hebben we een droge dag staan. Ik nog rond de verder zinnen. En er is net volle wind. Temperaturen toch echt best wel redelijk. Een graad of 13. En het wordt ook de rest van de week absoluut net koud. Bloot zacht eigenlijk. Maar dat komt vooral door het jestige waar. Want we hebben een zuidwestelijke circulatie. En daarin wordt het toch geregeld buien, frontale systemen en ruimwetter ongeveer. Dat begint op dinsdag. En dat krijgt vooral later in de week meer vorm. Maar meer ruimwetter. Ik een meer wind, een krachtige harde wind geregeld en een temperatuur zo'n 14 graden. Nog een hoffelijk weekend verder.